Zullen we uit zijn auto in zien, Hilda? Sticker zit erop. Heerlijk dit. Maar ik ben hier ook kwijt en ik denk, waar is ze nou? Mama, die eens even zien. Hallo! Dit is een mooi tentje. Oeh, denk erop. Kom maar net. Poes maar in de boeten, denk ik. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Zakens krijg naar squal gereden. Ildo is druk aan het krutsen, wat is meidje? Hey, of wist het nog net? Nee? Een kangaroo. Cool. Even knippen. Cool. En ik zoek krijg Poes iets niet aan, hè Poes? Zit op te wachten. Lekkere vleeszak voor die. Even een meidje. Voor Joet op de planning. Ik ben van de morgen lekker met Ildo te gerren, dus wat leuks met Ildo doen. En Marianne komt op een koffie heen. Dus dat is wel even gezellig, want na je week zullen we t-shirt gaan toe doen. En ik ga hier de hele bak, we gaan nog wat kleren, die hebben we besteld. En ik ging natuurlijk mijn sleepzakje juist halen. Maar we gaan eigenlijk nog niet post. Dus Marianne komt hier aan om alles even met me trots te passen. Ik zie nog even weer een keer alles uit de bak pakken. Dat is van mij al een skopje in. Van wat gaan we nou al, ja? Nou, sleepzak dus. Heel belangrijk. Ik wil net weer koud lezen. We hebben hier nog wat linkse attribuutjes. Het is cowboys en indianen is het thema. Die gaan een beetje in de cowboys sfeer. We gaan weer in de kever. Dus die past er ook wat thema nog wat bij. Wat hij smaakt. Dat met mijn zien. Een mooi plaats. Een boekje? Of is het een kaartje? Een boek. Ildo Mare. Ildo Mare is een famke met krultjes en een groene jurk. Ze kan heel goed knippen. Haar man heet Chits en die is aan het vloggen. Hey hoi! Verhaaltje is uit. Wauw! Mooi man! Deze is eigenlijk te liefste wie van de band toen, maar misschien ergens ter versiering op hoe de plank of ergens voorop of zo wat. Natuurlijk cowboy boots. Gereden. Nou, je hebt die er allemaal bij op, hè? Zo. Die en dan die. Ben je cool? Ja of nee? Ja. Ja. Nou, hier van Mides en hier van Marianne. Nou, dit zou je toen together zitten en de ene had het ene besteld en de andere het andere. Dus je moet even uitwisselen met spul. Nou, dit voel ik nog. Dit hebben we toen gebruikt bij het dwarsfeest. Nou, ik denk dat het pas op bij het thema, dus misschien dat we die nog even meenemen. Die natuurlijk, het doekje. Altijd mooi waar we het een kwartenbroek. Nog een hesje van Marianne meer. Die nog een keer. En we hebben beide zo'n jasje, wat kouder is. Van die roeseltjes erop. 12 van dus. En we hebben allebei zo'n blouseje. Dat liet ik echt wel heerlijk zitten. Maar ja, als ik zou dat het heat waar is, dan hoeft dat net. Marianne had nog wat t-shirtjes en hemdjes, waar het echt mooi waar werd. Die had ze besteld. En ik dacht, ik neem gewoon de jas, maar ik twee waarom ik on hier met t-shirt en toe. Die matcht die wel bij. Dus dat het echt reinerig en koud is, dan kan die gewoon. Dan zit ik nog te twijfelen. Ik ga dit zo'n lange broek. Maar bij het thema past ik een beetje zo'n overal, zeg maar. Zo'n tuinbroek ding. Ik ga het van. Oh, even wachten, ik krijg weer past. Dus die overal, ik vind ik wel heel cool. Ik denk dat dat wel echt een matchy is. Post! Ja. Later. Ja, dank je. Dat is wat ik besteld heb. Marianne had dus ook nog wat dingen besteld. En dan geven we dat aan even passen. Maar ik denk dat dat wel slaagt. Het sowieso deze ding wel. Zijn grote blouse, dat king gauw. Die ga ik wat maatjes grote besteld. En toen zit in een auto. Dus vorige keer ben we eigenlijk als het zit, maar het klein net te strak zitten. Maar ik een beetje lekker zitten, zeg maar. Dus ik heb beter even informatie groter, want dat is lekker roemer in zit. Ik bedoel, best dan prut onderin. Zoals ik al vertelde, de eerste dag ben ik er net bij, helaas. Zat het nou liek het aan, Geert zeker aan bij Marianne in de auto. Die is echt mijn maat, maar dat hunt ik jaren gewoon de eerste dag. Dat vind ik wel heel spietig, want ik weet nog wel dat het vorige keer het leukste is als het echt bij t-shirt wijgen is, dat iedereen die uitzwaait. En ja, daar ben ik dus nou helaas net bij. Dus dat vind ik wel heel jammer.
Maar desalniettegendanks kan ik gelukkig de jongens wat chibben mee brengen. En dan kan ik toch nog de andere dagen meedoen. Dus het is net los. En ik had er wel heel veel zin in. Al je opdrachtjes vragen en dat soort dingen. Dus ja, dat. Oh, nog wel iets. Ja. Oh, dit, ja, ik zeg het al. Boeken. Boeken wie een heel lief hondje. Het wie de beste vriend van zaken, Mem, Ildo en Heid. Op een dag werd de boek een beetje ziek. Moest hij naar de dokter. En toen zei de dokter, het komt net weer goed. Toen moesten we al heel begoelen, hè. En een paar weekjes later zei Heid, hé jongens, wie mij een lietse puppy ophellen. We gingen naar de puppyta en daar stond een heel liet schattig bokserke. Met schattige eerkes en een liet neusje. En toen zei hij, die nemen we mee. En dat hondje die hiet van Jiske. En Jiske werd grutter en grutter. En wie altijd heel beleerd en lekker drok. En Jiske werd de beste kameraad van Ilda. Einde verhaal. Ja toch? Hier we van een week een filmpje zien van Boeker. Ja, wie vast zaken zien, 6e, 4e volgens mij of zo. Toch? Zondag. En toen op de dag van Sint-Jidje naar het zieken of naar de beste dokter rekken. En we er opereren, de oordijs. En toen er net met de operatie kwam. Dus dat wie op Sint-Jidje feestje, op zijn kinderfeestje. Dus het wie wel een hele nieuwere dag. Maar die hier is er toevallig van de week voor. En toen was hij nog heel iets, weer echt nog een babytje. Dus had ze net bewust meegekregen. Maar nou zeggen ze die vlog. Toen zei ze, oh, dat boeken. Ja, ik zei, dat is boeken. Nou, en hier we toen horen dat we nou Jiske kregen hier. En zus die mensen echt nadenken. Nou, en ik vind het wel mooi om daar dan gewoon wel uit te haar. Hoe dingen dan soms herinneren. Maar toen ik zelf die beeld zei, moest ik wel een trendje laten. Want dat was toen wel een heel abrupt einde van zo'n hondje. Dat was mijn allereerste eigen hondje. Dus dat was wel even een abrupt einde. Maar ja, dat is juist dat die vlogbeelden dan toch wel heel mooi zijn. Als dat dan weer romsink is. Hoe het zo'n dag wie. Want eigenlijk ben ik wel heel verdrietig. Maar zaken hier een beetje zien benefeest. En dat is dan echt een knap om 6 er een hele mooie dag van maakt. Ja, ik geloof dat ik nog een verhaal krijg. Oh, dit is een heel mini verhaaltje. Lietse Mier. Krijg maar dat hier. Lietse Mier lag op bed met zijn grote broer. En toen in een jende... Oh, zei de Lietse Mier. List toe een skate? Zei de grote broer. Ik liet een skate. Lietse Mier roekte. Zei Lietse Mier. Dit stjongt. En hij stapt uit bed. Hij ging naar zijn mem. Mem, ik wil net met mijn grote broer koesen. Die liet al je vieze stjonkskatejes. Bah! Oh, zei mem, kom maar lekker bij mij lezen. En Lietse Mier mocht van deze iedere keer bij Memmy koesen. Einde verhaal. Ja jongens, ik zal even de bisjes doen. Een bakje koffie scoren vanzelfs. En dan aan komt Marianne. En van de middag, dan hebben we zwemles, Hilda. Hé Poes. Wat gebeurt er? Poes schrikt. Ja, dan vanmiddag hebben we zwemles bij Famke en Ildo. Ik zal even met erin. Waar is Ildo net west? Wie is het tussen, zie ik. Maar ze er nou bij heel dom. We hadden wel echt 2 dagen de raaf van west van het prikje. Maar ja, het is net anders. Koffie, bissen. Ik zie je maar zo weg. Via het abonneren en het liken. En ik neem je goed weer mee. Zullen we uit je auto en Ildo? Stickers zit erop. Heerlijk dit. En hier, giddy up go. Kan je er heen komen? Hup, ja. Howdy cowboy. Gaan we die tent al oranje hangen? Nee, dat niet. Ja. Dan gaan we maar wat wits achterplakken, dan vind je dat zichtbaar. Of juist net natuurlijk, nee. En who let the horse loose? Ja, maar die hebben geen hinder ervoor, hè? Dit is eigenlijk een hinder en wijn, moet het vaststellen. Of tenminste een wijn, van achter het hinder. Ja. Nou, cool. Heel cool. Mooi, Hilda, wat vind je ervan? Mooi. Ja, toch? Ik zou nog alleen die tent oranje, zet ik hem weer. Ja, maar nee.
Aanslag het net. En even zien hoe het slipt. Maar er een op lezen, even testen. Hoi Paken. Hoi. Je kent nog een foto? We come from Friesland. We come from Friesland. Yes. Yes. Hoera. Had ik een Friese vlag? Ja, een pompenbladje op. Jij hebt hier 12 Friese vlagjes, toch? ja. Ja. Die er nog even op. Leuk. Ga recht op staan. Ja, heel leuk. Paken zaken is alweer druk op men. Ilde die is bij Beppe blijven. Nou, hoe kent hij ons? Beppe is de beste, hè? Maar ja, alweer druk op men. Want het is heel mooi zo'n theatertuin. Maar het moet ook al je onderhouden worden. Dus ja, gelukkig is Heidhoven hier, dus die had het materiaal er wel voor. Maar ja, het is wel echt wekelijks met de meesten mij aan de slag. Anders groeit alles dicht en ja, het is wel een hele klus. Maar we hebben wel heel grutskapus theatertuintje. En ja, ik vind het leuk dat mijn beestjes daar binnen zijn. Maar hè, dan, elke dag hebben we hier wel even. Dus een soort van tweede thuis. Misschien wel een soort van eerste thuis haast. Ik ben hier haast nog meer als in mijn eigen huis, vooral simmers. Maar ja, je is zo'n mooi plakje, gaan mij direct van genieten. Dus ja, ik zit een beestje lang. Nou, Marianne had je west. Hier nog wat spul mijn aan. Nog een hele coole trui. Tja. Een trui. En nog een hemdje en een even zien. Een hemdje. Ik had het niet in Chile nog, dat zie je weer. Maar wie gaat zo druk praten, hadden dat hier meer een tacht om te vlaan. Een hemdje, voor als het echt mooi waar is. Ja, dat weet het zeker. Ja, dus ja, wie alles past, alles ken. Alles komt goed bij hem erop raad, nog wat boodschappenspul en nog iets met de auto. En ja, dus wie ben er heel veel klaar voor. En nu wie ik even mijn berggoed ontverschijnen. Ik denk, ik mooi boeten, want het is mooi waar. Maar ik weet heel ook kwijt. En ik denk, waar is ze nou? Maar moet je maar eens even zien. Hallo. Dit is een mooi tentje. Ja, en roept ik nou heerlijk. Zo lekker, hè? Lekker fris. Ik kan je net zitten, maar kan je wel een beetje onder? Maar daar zitten. Ja, maar ik ben toch vies te grut? Maar je was zitten. Ja, schat, maar dan past me net onder. Oh, hey, poes is ook in de tent. Gringo. Hoi. Is het ook in de tent bij Ildau? Wat gezellig, Sees. Ik zit hier wel even bovenop. Zo. Of wie wil op schoot? Ja, daar houdt ze net zo van, hè. Ja, ik zal het cowboyspul even naar de kant. Love you, liefie. Je bent weg. Koekoek. Ja, ik zet het cowboyspul even aan de kant doen. En dan zet ik even tafel met mee met eten. En dan vanmiddag naar zwemles met Famke en Ildau. En dan kan ik daar mooi even een uur even kuieren. Ben mooi zwemmen. Doe wat lekker met dit waar muziek in. Wie doet je? En maak je maar eens even zien waar we hier gaan. U zwerren. Ja. Die laat lekker te koesten en nou maken de lood. En tante zo even die passen, hè? Ja. Is zo lekker koesken in. Oh. Wauw, die ben leuk. Ja, jong, dit is een jongen die wordt na je week alweer 1 uur. Zo rap gaat dat. Dus zo'n grote jongen, hè? Mooi goed. Ja, jongens, dan is er aan alweer 1 uur. Zwerven het na je week 1 uur, Hildo, hè? Ja? Helaas ben wie dan met teacher kantoor voort. Maar Hildo goed wel naar zijn feestje, hè, zaken. Kom eens, poes. Zet me hier maar gewoon wel. Ik weet net wat, Zie. Wat smaakt hij? Nou, aai, je weet nog net zo goed wat aai is. Ik denk dat er hem jij er pakt. Voorzichtjes? Nee. Voorzichtjes? Ai dan. Ja, ik vind poes leuker dan het watersgoed. Maar ik weet net dat poes dat ik leuk vind. Let er maar los hier wel. Oeh, denk erop. Net, jong, doe maar net. Poes mag maar in de boeten, denk ik. Ja. Ja. Want Sverre snapt dat nog net zo goed. Dit maar even aan de kant. Oh jongens, ik ben baby's net meer wend. Smit me maar de boet, niet dan? Ik ga hem op. Waar is de stoel heen? Oh jongens, jongens. De snelle jelle dit. Ik was toen heen. Ik was toen heen. Nee. Let maar mooi hier. Oh jongens, dan ben ik net meer wend op dit spul, hè? Oh, je wil even naar die waterskamer toe, hè? Doe mij volgeren op. Nou, dom er maar net op. Mag je mij volgeren op, want je... Ja, snap ik. Maar dat doen we net. Dan kan het direct afvallen, hè? Alvast een Zaken zien knuffel. Straks een knuffel? Oer al lekker op omverliepje. Heerlijk. Heerlijk. Wat een knuffeltje in de molen.
Oh, gekkie. Gekkie. Ja, het is tijd om naar zwemles. Ben je hem er klaar van, vrouwje? Ja. Zwemles? Ja. Ja, je zit al in 2, toch? A2. Ja. Ja, ze zijn al een niveau omheen. Zaak select mij, die kan er mooi in de pannen gooien. Dus die pakt nog even een bal. En dan gaan we op naar Berdaat zwemles. A few moments later. Nou, we zijn in Berdaat. Naar boven. Bad pakken gewoon, dan kan die vrouwjes zwemmen. En dan kan Zaak even voetballen. Nou, zo wat. Hoe wie is zwemles? Wat ga je hem die? Wat zeg ik? Wat kon je hem? Terug de... Terug het gat zwemmen. Hilde doe ik. En Al de raas, wat ken je hem dat al goed? je kon echt heel goed doeken. Echt heel knap, ja? Ja, jongens, dat gaat echt super goed. Ik hier dat nog net zo, maar echt gewoon doek van alle kanten terug het gat heen. Nou, vind ik wel super knap. Ja, jongens, je hoort aber van alles nog wat dingen. Van de morgen even beestjes dingen. Marianne had bij me west, hebben we cleanpast van Teacher Kantoor. Alweer perfect. En we gaan een zwemles west. En ja, wat zei ze dan? Voel je hem dit nou een Leuke vlog. abo? Jerry. Van met een blauw toekomst. En je netten downloaden voor op die tablet als telefoon. Om wat te naaien?